Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Ik ga het hebben over hoe de Russische soldaten aan het front liggen, want ik maak me ergens zorgen over. Als we dan zien hoe die Russen omgaan met hoe ze eigenlijk hun loopgraven schoonhouden, hoe ze zichzelf verzorgen, dan maak ik me ernstige zorgen. Je kan namelijk de Russische loopgraven vinden door de enorme puinhoop die ze eromheen maken. Ze houden dat niet schoon, ze houden zichzelf niet schoon en ik maak me er zorgen over en de reden is als volgt. Na de Eerste Wereldoorlog zijn er meer mensen omgekomen door wat we de Spaanse griep zijn gaan noemen dan door de oorlogshandelingen in de Eerste Wereldoorlog. Hoe kwam dat? Nou, dat kwam onder andere omdat we dus heel veel mensen bij elkaar hadden gehad. En die Spaanse griep heet alleen maar Spaanse griep omdat Spanje, wat toen niet meedeed in die oorlog, een pers had die open was. En in de pers kwam dus te staan: er zijn mensen die gewoon doodgaan aan de griep. En er zijn er heel veel. Dat gebeurde ook in alle andere landen. En dat kwam met name in de legerkampen van zowel Duitsland als de geallieerden voor. Maar men schreef er niet over, omdat men in oorlog was. In Spanje schreven we er wel over en daarom is de Spaanse griep gaan heten. Maar het had dus niks met Spanje van doen, want het is niet ontstaan in Spanje. Het is ontstaan in de legerkampen waar veel te veel mensen dicht op elkaar zaten en de omstandigheden gewoon ongunstig waren. Zoals we dat nu zien en met name de Russische kant. Oekraïne houdt haar loopgraven veel schoner. Zorgt er ook veel sneller voor dat mensen gerouleerd worden. Zodat ze af en toe even ook kunnen ontspannen, zichzelf kunnen wassen en dergelijke. Het is niet ideaal, dat is het nooit aan het front, maar de Russen maken er echt een puinhoop van. En er blijven ook heel veel lijken liggen, met name aan die Russische kant. Dat maakt het allemaal niet veel beter op dat punt. En dan is het dan toch de vraag, wanneer gaat daar een besmettelijke ziekte uitbreken? En hoe gaan we daar last van krijgen? Want er is namelijk nog iets ernstigs aan de hand. Dat is namelijk dat met name het Westen heeft de beste medicijnen. En die worden niet meer naar Rusland verstuurd. Er zijn heel veel medicijnsoorten die dus niet meer in Rusland voorradig zijn. En dan kunnen we zeggen, dat is de schuld van de Russen, jammer dan. Maar het betekent dus dat als daar iets misgaat, dat ze niet adequaat gaan reageren. Dat kan zich ook tegen ons gaan keren. We hebben gezien met corona, dat begon in China, zogenaamd op een natte markt. Maar het was een ontsnapt virus, naar mijn idee, vanuit een laboratorium. Wat zich prima kon vestigen in dat natte marktgebeuren. Maar daarna kwam het overal en we bleken er allemaal gevoelig voor te zijn. Hoeveel miljoenen zijn er wel niet omgekomen door corona? Dat was dan nog in een situatie waarbij er geen oorlog was. Nu hebben we die oorlog. We weten dat dat heel slecht is voor wat betreft de gezondheid. Ja, dan is het gewoon wachten op de volgende ramp. En ik denk dat met name de farmabedrijven dat helemaal niet erg vinden. Want dat is natuurlijk weer een prachtige manier om heel veel geld te verdienen. Dus die zullen daar niet snel op inspringen. Het feit dat ze Rusland geen medicijnen meer sturen, zou dan ook een deeltje kunnen zijn van dan kunnen we dat een beetje voeden. Ik vind dat geen goede zaak. Ik denk dat we Rusland wel moeten blijven voorzien van die medicijnen. Al was het maar omdat dat ons op lange termijn ook kan helpen. Want gaat het mis, dan gaat het wereldwijd mis. Het blijft niet beperkt tot Rusland. Dat is mijn grote vrees. Dus vandaar dat ik ervoor pleit om Rusland wel gewoon medicijnen te blijven sturen. Het nadeel daarvan is dan dat soldaten die ziek zijn weer beter worden en weer ingezet kunnen worden. Ik realiseer me dat. Maar uiteindelijk is een pandemie toch een situatie die we zeker niet willen creëren. Zeker niet zo kort nadat we er net eentje gehad hebben. En zo'n succes vond ik die pandemie niet. En ook niet hoe we daarop gereageerd hebben. Dus mijn oproep zou zijn, alsjeblieft geef Rusland wel medicijnen. Zodat we, als er problemen ontstaan, dat kunnen voorkomen. Ik ben echt benieuwd hoe lang het gaat duren voordat het zover is. Als het zover is, dan zal dat voor beide partijen ernstige gevolgen aan het front gaan hebben. Dus het begint ongetwijfeld aan de Russische kant. Maar als die fronten heen en weer gaan schuiven, dan komen die Oekraïense soldaten geheid in aanraking met waar die Russische soldaten ook ziek van zijn geworden.
En ja, dan zal je zien, dan is iedereen daar gevoelig voor. Dus het blijft niet beperkt tot één leger. Zo werkt dat gewoon simpelweg niet. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Tot de volgende keer. Houdoe!